In het nieuwe beleid van openbare werken is er besloten om houten bruggen en stijgers te vervangen met duurzaam materiaal. Minister Noor Mohammed achtte het nodig, ondanks de geringe middelen van het ministerie, toch enkele bruggen prioriteit te geven voor renovatie. In dit kader werden de gerenoveerde bruggen, te weten de Kameelbrug, de Salenbrug over het Wanica-kanaal en de ophaalbrug over het Saramaka-kanaal, officieel opgeleverd op vrijdag 14 oktober. Het ministerie van Volksgezondheid zegt in het persbericht dat er een nieuwe soort nicotineverslavend middel op een kindvriendelijke wijze aan de man wordt gebracht. Het gaat om het verslavend middel genaamd snus. Snus is een tablet of theezakje zo groot als een kauwgum dat gevuld is met tabak en die wordt geplaatst onder de bovenlip. Het ministerie van Volksgezondheid vraagt de gemeenschap, in het bijzonder ouders, opvoeders en leerkrachten, om alert te zijn en erop toe te zien dat dit middel niet in handen komt van jeugdigen. ATV is sinds het weekend weer volledig in de lucht. Wij vragen u echter om uw tv opnieuw te scannen, zodat u de diverse kanalen op de juiste manier kan ontvangen. Wij danken u voor uw begrip de afgelopen dagen.